Ein Werkeslehre. Die Geschichte ist von Josef von Krüchten, der war Karke. Ein Werkeslehre war Porsche bis zum Märte, wie ich es erlebt habe. Das Ritual mit den Werken war jedes Jahr dasselbe. War in jedes Haus wurde ein oder zwei Werke gemacht. Wer all jet Boer war und jet meer Werke, die waren für de verkopen. Voor rindvlees te jellen, hou war keine Geld. An hoch 4 Tagen, joven al ons rindvlees op. Verhouden al in de gemoerde Werkenstal, als venster op de Joodsie in halfrond loog, wo dat Werke jet leest en Luft kreeg. Porsche erom, moek pap der Stahl in orde. Fein gewet en struur drin. Nu kosten de kuskes komen. We moesten met alle man bedrag geven, wenn Werkes Willem verhondem met zijn weerjokke en zijn maaier peertje langskwam. Der handelde met baggen. Wel pap op de koel, dat wordt het zes. Woch moest mam met hem handelen, welke kuskes sie zich uit de koppel uitzoog. Het liefste als hij bergt. Dat waren castreerde werkskes. Je laten horen en een gekrollt stadje was zeer wichtig. In een Nijskatsch liet mam zich niet aandrehen. In een Nijskatsch, ik würde sagen, dat was een kruppel oder so, wat niks jots war. Ne? Met jet maaienmelk, jestemeel en een paar kleine erpeltjes wurde dan op jank geholpen. Dat kleine erpel, afkiende ding van ons ging nog geen jaar. Even het ging erin nog. Jeder uit de familie was ingedeeld op zijn aard voor die faselwerkjes te zorgen. Voor kinderen moesten zuimeren, Johan, erpel rapen, zo ja ekele hand voor je rap. Mam bezorgde de werkenskeertel en grond, pap ging de stal uit. Nu was het zo weit, om Sint Maarten, dat was wenn de vleeën voet waren, kon het grootste werken geslacht werden. En nu komt het, wie het mich, ik was zo 11 jaar, 1938, gejangen had. In de waard, wie Knubes Hause al geslacht. Wir Kinder gingen naar eens kijken. Het verken hong op de ladder. En weil die nu verschillende katten houden, die immer aan dat verken draaien willen gaan, houden die jongen van Knubes, die waren 10 jaar ouder wie ik, stroom op dat vier gezet. Van de peerstal uit kon je verkijken, wenn die katten aan dat verken draaien, zich elektrisierden en dan hoorsprongen en erdoor gingen. En weil ich alles weten wohl, wie dat gemaakt wordt, haben die jongens mich dat bijbracht, wie dat ging. Een paar dagen later kwam bij ons dan bakkes drik bij ons slachten. Wir Kinder moesten bij Knubes de slagladder lenen, Johan. Die houden een recht hier. Een slagladder wordt 2,5 meter lang en jet breed. Op die eerste spoort, die eerste spoort stinkt 10 centimeter over. Zo, even wat zwaar. Dan kon het verken eraan opgehangen werden. Mam wordt het water op de herd aan koken. Die but, de schraak en een paar grote kum voor het bloed op de wangen stingen gereed. Een schraak, dat is zo'n but, zo wo dat een houten gestel waar dat erop gelegd wordt. Die nabberkinger en weer stingen die kieken en dachten allang al aan de klumpes uitscharen. Met dat laatste stukje van de stad schikte de slijster ons naar de jaat. Dat moest je verpoorten, dat hoefde toch weer klein kusjes te. Die kinderen hadden dat bestimmt geloofd. Zo wiet, zo jood. Het verken hangt op een ladder en steekt op het jood. Dat verkensvet schön over de zee geslagen. En nu komt de punt wo het zich hier om dat stukje drum geht. Onder dat boekvet, dat is circa 50 centimeter lang en 30 centimeter breed, wordt het spek van dat verken te zien. Dat doorwassen spek, dat wordt het A en O van het verken.
Jod ingezouten, heel dat zich het längste. Wie je zag, pap was op de koel en dauerfrühschicht. Wenn pap nu met het koele auto naar heim kwam en het Jod opkwam, ging hij naar dat verken en leusde dat boekvet op en keek wie dik dat de spek was. En dat was mijn punt, ik wil pap verschrekken. Genau wie die katten bij Knobes. Ich wusste ja, wie das ging. Wie das schlecht of wat was. Vlodde weg die Rollmann gedroht. Trotz Armut. In jedes Haus war ein Rollmann gedroht. Van achter, an das Verke vastgemaakt. Door de dakker bis bij het huis. En daar was maar één stek door van mamse striekijzer. Dan moest ik de drood in een lakske renduwen. Aber du komm, mam, en je hoeft dat niet bij. Wer weet wat alles passiert. Toen ben ik telkens met de drood naar de schuur gegangen. Daar was in een dikke stekker van de dreschmachine. Ich moest mich wel een breed onder de voet leggen. Daar was doch karenstopje nou richtig. En dan in de lap om de drood draaien. Hoe ik aan dem aanpakken en dan nog in dat lakske duwen. Dat nu dat in de kraftstekker wordt, daarvan hou ik toch geen ahnung. Wie is dat drood dat drin stok? Toen kwam er een grote vlam uit, als wenn de dinosaurier spieden. Ik vloer op de karredier en was verduzzeld. Kort erop vong mam mich in de schuur en had me in het bed geslept, hoe ik langzaam weer bij mich kwam. Wie pap uit de koel naar heim kwam, ging het mich het beter. Als ich nur in je kleft hou kregen oder was schreck verduzzeld war, dat weet ik niet. Ich han ze niet uitgeschupt kregen en kon het anderen das met die anderen nog klumpes uitscharen.